Op 10 mei 1940 vallen Duitse troepen Nederland, Frankrijk en België binnen. Nederland capituleert al spoedig. Zeeland vecht nog even door. De Belgen geven zich pas eind mei gewonnen. De Belgische soldaten krijgen van de Duitsers te horen dat ze zich op bepaalde plaatsen moeten verzamelen, ten einde als krijgsgevangenen te worden afgevoerd. In de wagons van de trein die hier door Axel rijdt, zien we van die Belgische soldaten. Ze komen van het front en hebben van de Duitsers de opdracht gekregen zich in Oost-Zeeuws-Vlaanderen te verzamelen. Te voet, moe en hongerig zijn ze in Axel aangekomen en op de trein gezet. Per spoor zullen ze naar de haven van Walsorde gebracht worden. Daar vandaan gaan ze met binnenvaartschepen richting Duitsland, waar ze in krijgsgevangenkampen zullen worden opgesloten. Voor de meeste van hen zal dat maar enkele maanden duren. Door hun enorme aantal is het voor de Duitsers te duur om ze gevangen te houden. Van de bezettingsperiode van mei 1940 tot september-oktober 1944 is er tot nu toe hoegenaamd geen filmmateriaal voorhanden. Wel is het einde van de oorlog in Zeeuws-Vlaanderen door verschillende mensen gefilmd. In het voorjaar van 1944 nemen de Duitsers verschillende maatregelen tegen mogelijke landingen van de geallieerden. Langs de kusten bouwen ze bunkers om aanvallen vanuit zee te kunnen afslaan. Achter de kusten wordt zoveel mogelijk land onder water gezet. Dit om te voorkomen dat er luchtlandingen plaats zullen vinden. Zo heeft dit gebied rond Axel ruim een half jaar onder water gestaan. Als het gebied achter de kust niet onder water gezet kan worden, dan beplanten de Duitsers het met houten palen of leggen ze er landmijnen. Na de landing van de geallieerden in Normandië is het Duitse leger gedwongen zich naar het noorden terug te trekken. Een deel wil via België en Zeeuws-Vlaanderen de veerhavens van Terneuzen en Breskes bereiken. Hun uiteindelijke doel is 's-Hertogenbosch. Naarmate de tijd vordert, wordt de haast van de Duitsers groter. Ze worden gedwongen veel materieel op hun terugtocht achter te laten. Deze paarden, die ze in Frankrijk van boeren hebben gestolen, moeten ze nu achterlaten in Zeeuws-Vlaanderen. Als ze begin september Terneuzen bereiken, blazen ze de bruggen en sluizen op, om zo de geallieerde opmars te stuiten. Op tragische wijze verliezen hier 5 mannen uit Terneuzen hun leven. Ze werden betrapt bij het onklaarmaken van de springlading en werden ter plekke door de Duitsers geëxecuteerd. Met de geallieerde landing in Normandië zijn er ook Polen meegekomen. Zij zijn het die Oost-Zeeuws-Vlaanderen bevrijden van de Duitsers. Op 16 september vallen de Polen bij Koewacht en Heikant Zeeuws-Vlaanderen binnen. Bij het zijkanaal naar Hulst, bij het plaatsje Kijkuit, leveren ze felle slag met de Duitsers. Om het kanaal over te steken bouwen de Polen een Beliebrug over het kanaal, bekend geworden als de Gdyniabrug. Aan Poolse kant vallen 81 doden en gewonden. Vanaf de brug rukken de Polen 2 kanten op. Een deel van hen gaat richting Hulst en een ander deel richting Axel. Er wordt felle strijd geleverd en de materiële schade is groot. Ook dieren en uiteraard mensen komen om in het oorlogsgeweld. In de middag van 19 september wordt Axel bevrijd. Dit kost niet erg veel strijd. Bij de sporadische schermutselingen worden 80 Duitsers krijgsgevangen gemaakt. Niet alleen in de dorpen en steden is er veel schade en leed. Daar getuigen deze unieke beelden van. Bij de bevrijding van Oost-Zeeuws-Vlaanderen vallen er 138 doden aan Poolse kant. De Duitsers verliezen 183 soldaten. Hulst wordt ook op 19 september bevrijd. Voorafgaand aan de inname van Hulst is er flink geschoten. Zo hebben de Polen de toren van de basiliek beschoten.
Die fungeerde voor de Duitsers als uitkijkpost. Buffalo's rijden via Axel richting monding van de Braakman. Deze amfibievoertuigen zullen worden gebruikt om via het water de aanval op West-Zeeuws-Vlaanderen in te zetten. De witte ster op de voertuigen is het gemeenschappelijk symbool van de geallieerden. Als de geallieerden Oost-Zeeuws-Vlaanderen op 20 september hebben bevrijd, moeten zij verder trekken om andere gebieden te bevrijden van de Duitsers. In de bevrijde gebieden worden vrijwilligers opgeroepen zich aan te melden voor bewakingsdoeleinden, zoals hier in Terneuzen. De meeste van deze mannen zullen worden ingezet voor de bewaking van de Isabellasluis, de toegang tot West-Zeeuws-Vlaanderen ten zuiden van de Braakman. Later in het jaar krijgen deze vrijwilligers hun uniform en training en zullen ze onderdeel uitmaken van het Nederlandse naoorlogse leger.